Het wie een vier modderballet in Enkvierenwaanzie te mogen, maar dat mocht de pret net drukken. Een tiental band gingen te gerren met de gemeente en inwoners fruitbiemenplantje. De band weet wel waarom die biem zo wichtig binnen. Het vangt zuurstof op en allerlei chemische dingen, het vliegtuigen en auto's. Ja, en dan zonder been leeft dat. In de werkgroep werd de gemeente, de woningcorporatie, provincie, maar ook inwoners aan deelnemen ontstiet het idee om het dorp meer leefbaar te maken. Kevin Bosma is dorpsbewoner en vertelt hoe de ontwikkelings. Dat is mooi. Je leert mensen kennen. Je werkt mijn mannen te geren om voor elkaar en voor de andere bewoners ook iets moois deel te zetten. Dus dat wordt uiteindelijk een mooi plaatsje. En ik hoop dat de rest van het dorp daar ook blij mee is. Elsen is wies dat de scheppen letterlijk de groen in is en dat er naast nijbouw, door de woningcorporatie, ook toch wordt on het bioverskaat. Het zijn geen dingen die je zomaar even regelen. Dus dat is een kwestie van een aantal jaren. En toen ontstieg inderdaad de kans dat wij, het wist dat wij je nijbouw zoen. Wij wisten ook dat je vanuit de gemeente en de provincie een aantal zaken extra aandacht krijgen zoen. Dus daar hebben we daar wij elkaar een mooi project van maken. De gemeente zocht een soort positiefs in het terugontwikkelingen van de leefbaarens in de dorpen. Nou, dit is ook een pilot dat je draait wordt. Dus ja, laat het ook een voorbeeld wezen voor oren. Dat je zien laten kennen van hey, je werkt het goed, je wil mooie dingen doen. Dat een opmaat is, echt naar oren dorpen. Dat zou prachtig wezen.